Ik draag de lof wel eens vleg, maar het moeske hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg, de doen een beer op skimoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Jingle bells. Het is winter. Skimoezeer luidt onder een tjok pak sneeuw. De kachel baant in Beerboeloe zijn lietse huske. En in een huis is het gezellig en warm. Jingle bell, jingle all the way. La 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 la. Hey, jingle bell, la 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 la. La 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 la. Sjong Beerboeloe maar de radio mij. Oh, mag nou toch eens zien, Jannie. Zo mooi wordt mijn Christbeer. Hij stiert op zijn tjen bij de beem en hing er een gele bal in. Ja, even omheen. Ja, nog een lits eindje. Ja, dit zit erin. Ja, mooi hè. Het is altijd zo gezellig, zo'n Christbeer in een huis. Nou, dat vind ik nou ook, Jannie. En haast komt elk jaar los om Christfeest te vieren. Daar gaat de telefoon. Ja, de telefoon. Was er nou maar net. Hij neemt op. Ja, mij. Hoi Beerboeloe. Het is met mij, Zipke. Maar zoals jij, ik kan net komen, joh. Er komt reetrieten op de televisie en dan moet ik nog met mijn computer en zo. Nou, hoi. Daar moet Beerboeloe even van slokken. Goh, nou komt Sipke net op mijn Christfeest. Oh, wat slim. Zucht het er. Miauw, nou ja, ik ga joh naar Piet Andies, joh. Miauw, ja, ik kiet misschien jij dat zeggen, maar dogs. Zat Jannie dan in? Nou, dat is ik wat. Ook is ik voort. Maar. Daar gaat de telefoon al weg. Mij. Zat Beerboeloe, zuntjes. Hoi, Beerboeloe. Nou ja, zo, Mooike doet en ik, wij kennen Joert is net voort. De boerenkool zit op, Mooike doet had de griep en de hoemert spuien, snapst wel? Nou, goeie. Dat wie omke Willem. Ja, dat wie onkel Willem. En hij komt ook net. En Mooike doet ook net. Beerboeloe viel hem nou wel heel sneu. Oh, eerst Sipke, mijn beste vriend. En Jannie, dit zo nodig met Pieter niet meer. En nou onkel Willem en Mooike doet ik al. Oh, het is wat. Goh. Visto het extra sneu van Beerboeloe? Nou, mooi maar versjen. Oh. En voor rust lekker sliepen.